MC Chezzy. This a diss track from your daddy. Cheza no af en de poos af, meet ik wat Cheza, skeren het mors af. Broek ze zakken en strouw in die straat, meet ik je eienaar, ook ze kap. Meet ik wat Cheza, word je getrapt, meet ik je kallen en vat is een stap. Lekker gepraat, toen moer ik het tap, Cheza zoveel, die wat is mijn tap. Ik raak je wel liefie, want hij wil mij niet zakken, Pieter van de kill ik mijn enemy, kom net nader, stijg al mijn energy, chain om mijn nek en dan feel ik die melody. Kom in die game en dan feel ik irrity. Goud in mijn bek en is dolly die, zak me naar mij zing je tollety. Meet ik je kallen en tolle die, ze geef me aan om en ik zei wat die. Broek is gezakt en ik blij met die, Cheza is jammer, ze kreeg me. Je hebt aan de lang en je wijst me niet, ze kan aan die rap, je kreeg me. Cheza en zo kak en ik vrij met die, groe het kop en ik blij met die. Cheza niet één voor die, toen kom ik op en je zei me niet. Breng maar voor Cheza, ik schrik me, breng maar zijn vrouw.